Oké, die kost zijn waar ik go, waar ik denk, wat mij daar in kop brandt. Ik go en kijk bis waar en denk aan dingen wat mij bedreigt. En ik had deze dingen ervaren. Ik heb allemaal gekämpft in gedanken in mijn leven en wat de reed van dood. De reed is wat van dat we beter zijn die we niet geïerd zijn, of dat we beter zijn die we met dit ding opgeven. En dat we beter zijn die we bis met alle mensen dat zijn, ik heb nog niet hebben voor. Dat zijn gedanken wat de vind die in mij verbrengen. Dat zijn dingen wo die ontvangst in een depressie aan te komen en die je nerven schaffen niet raar. En die kost vrij worden van die dingen. Die kost deze dingen naar God brengen en die wordt met dat schaffen zo veel. Nou ja, vielleicht denkt ze, dit ga ik of hier. Dit ga ik of gezien. Maar ik wil die wat vertellen wat dat gedaan heeft in mijn leven, wanneer ik best gehad heb. Een van dat denk ik entscheid me, oké. Wanneer mij dat dan gaat. En ik kon niet graag uitvinden wat je aan in mijn leven. Dat ik van mij val met goede dingen, als mij dat schoon gaat, dat dam gaat, als mij dat jammer, niet. Ik wil mij met jezelfde leren, met jezelfde boodschap en met jezelfde vriend vallen, als mij dat interesseert, niet. Want die wat doen wat du opbouwen is en ik weet dat ook. Die weet dat ook en wat die dingen zijn wat jullie opbouwen. Dus die janken dat niet. Die houdt die trei, wens du als wat in die kop bent, wat die proeft te spelen en dat is voor de fijnzinnige gedanken. Zo wat ik doe, ik had de laatste tijden omvang met te vallen dollar en dollar met dingen en mensen krijgen dagen nach haar jezelfde leren, boodschappen, dingen lezen en harten van weken waar mensen zich gaan opgebied. En waar zijn verder gekomen. Wens die zijn maar die gaan voor daar tools en daar levens voor het niet 3 tijd hebt. De 3 tijd kost u een vinkje en die kon die niet geven. Wens Jezus heeft een vinkje van. De vriend heeft die niet gewonnen. En zo, hoe ik mij op allemaal hostig te zijn kreeg, hey, wanneer ik mij zo dit opbouwde, hoe ik roots van reden daar, dan heb ik allemaal hostig komt tot uit mijn hart uit, uit mijn muil uit, uit mijn gedanken uit. En wanneer die met eerst wat schwaar has, dat als wens die hast met aardig dat je valt, nu heb allemaal hostig als tot in die ben geboren, nu komt dat irgendwo uit, nu vangt het aan op te klampen, dat je hebt plaats in die leven wat de omvang te zijn te gaan. En wanneer die was dat ändern, dan was die met andere dingen omvang te vallen en dan wordt de klaatsomvang anders te lopen, wat zich opspijkeren dan. Zo, ik hoop dat ze zijn voor die, mij heeft het geholpen. Zo, deze dingen wat die gezien has, waar ik go, waar ik denk en hoe zwaar ik dat ha en waar wat het leven zijn. Die dingen wil ik die best wijzen dat die kost denken in die kop ben, dat die dat nog moeten staat. So, ik wil die nog een paar dingen wijzen, waar die werkelijk kost best verder weg gaan, mutig zijn en opgespeed zijn in die christenleven. Die brauchst niet best einmal dezelfde dingen doen, die kost nog nieuwe dingen doen. Die kost vrijheid krijgen in die hart ben. Tot het nächste Mal.